Nou ja, wie dus midden in de nacht. En toen rond hier te rijden van die hele lietse beestjes rond. En dat wie hier ongeveer. En ik zag op het dik een eentje die ik hier en die hebben daar wat doet de sleet wij helle mijn squasses en mijn broer. In een iertijd had onder oren Izzy Jellema 6 lietse kittens in de berm voen, tegen wie bedaad. Bij haar speel je een soort vragen over hoe de kittens daar te landen komen en ze maken het haar zwaargen over wat er nog meer komt. Ja, ik denk zelf dat de kans heel groot is dat ze dun binnen, dat het iets met vakanties te maken had. Of ja, maar ja, je komt er net achter, verdwaald, orenredenen. Maar we hadden nooit een memmenkat bij vonden, nooit. Nou, schatjes. Nou ja, deze hebben we dus 3 weken lief vonden. Dan, dat wie dat plakje waar we krijgt wien, daar hebben we 1000 vonden. Die horen is daar nog even. Dus we snijden in 3 weken jongen nog als hoe ze nou binnen. 4ste lieds. Net alleen binnen er de oren kittens voen, ik ben er de lietse wan en dumpte babybartjes in de berm voen. Dat roept een soort leelkens naar op bij Izzy. Ik maak er echt afstand van nemen, want je probeert je erin te verplaatsen en dan word ik heel boos. Maar dan verhoor ik niks eraan. Ik ken haast niet meer een paard, want ik vind heel iets wat. Dus ik denk, vakantietijd komt er aan. Meisjes, neem je een verantwoordelijkheid. Dan maar naar het asiel brengen, maar net dumpen. Dan, dat is wreed. Die beesten zijn kansenloos. Beestjes. Skat.